kleurig stolen. Dames en heren, welkom heel lekker in het zurkje. Wij hadden dat gisteren gedacht door die voorspellingen. Maar Sloveniërs in Maastricht neer. Het is een cliché, maar ik zeg het lekker toch. Op dit schoen plekje in een stad die eigenlijk altijd cultuurhoofdstad is. Dat hoeven een andere niet voor ons te zeggen, dat weten we vanzelf. Dus gewoon even een stukje zingen weer met Chama's van het project Kakkenstolen mee. De Hupger gaat van gehuurd. Het boek is gepresenteerd op 2 juni. Nu ga ik even vertellen wie dat zo is gekomen. Meneer Jan Gielissen staat daar achter ergens. Die was het opruimen en die kwam geen oude liedjes tegen, oude Maastrichtse liedjes. En die dag, die wil ik gewoon zingen met mijn kleinkinderen. Ja, wie komt dat ook alweer? Wie zou dat? Toen is er eens een groepje lui gaan verzamelen om dat op papier te zetten. Dat waren in eerste instantie Jan, Jos van Herpen, Patrick van de Weijer en Louis van den Boomgaard. Die hebben al een heleboel verzameld en op een gegeven moment dachten ze, dan moet er nog het versterking bij. Toen hebben ze de veldige kring erbij gehaald. En Tini Fey, die gaat misschien kind van die leuke powerpoints met allemaal die oude liedjes. Dan heb je er voor 3,5 jaar geleden zitten. Dus zien we uit die 300 liedjes wat Tini had verzameld, zien we gaan zoeken en hebben we er 60 gekozen voor op dit cd'tje. Moet je weten, veel zeggen kinderliedjes, maar vroeger was dat niet altijd ganz duidelijk of een nieuw kinderliedje of een groente was. En we hebben in ieder geval een selectie gemaakt met de liedjes die voor de kinderen het leukste zijn. En dan hebben we natuurlijk een parcours van Maastricht gevraagd om met eens met te zingen. En een van die chique koeren is Chama's. Voor veel het heel chic dat ze vanmiddag eens willen methelpen. Het eerste liedje wat we gaan doen, dat is eigenlijk een oud-vastelavondsliedje. Een heel oud, uit 1842 geloof ik. Dus we hebben nog niks voor liggen. Dat is geschreven door Leo Batta en dat hadden eigenlijk veel dragen 3 kleuren. Maar je kent het allemaal en dan gaat ze een andere tekst en ik ben ervan overtuigd dat je gaat metzingen. We gaan eerst even de solisten naar voren horen. Twain Weyenberg en Jan Jansen. Ik heb er trouwens een klein mannetje in gestoken, dat is een schattenmannetje. Als je wilt, kun je met hem op de foto of als je ons gaat vragen, ga naar hem toe en heel ledig naar de lui die je kunnen helpen. Zo loop je rond. We gaan beginnen met in Sint-Servaaskerk. In Sint-Servaaskerk al in het portaal, daar spreken de heilige dorst om het taal. Vira, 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 Sint-Pieter die huurt het en zich heel verlegen. Ik geloof dat hij heen gaat ik laten vliegen. Vira, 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 wat ik zing Ambrosius, ik hou me fatsoen. Ik zou mich wel wachten om zo gaat te doen. Vira, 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 Bonifatius wird gut en Sint-Jans brutaal. Ik heb niks gedaan en ik wil het genaal. Vira, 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 Antonius die zingt, gedraagt u speet huur. Ik heb het heel duidelijk al 2 keer gehuurd. Vira, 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 Kelvius die zingt, ik heb niks gedaan. Man had daar geschossen, ben ik te verstaan. Hij zag niks, tot hij zelf een moes en dat is het echt. We stonden in het boek, dat was 6 liedjes. Dat betreft geen weekend, dus dat is een beetje van de groep of nieuws. Niet die nu de spot, het
vice-dienst. En één zo'n karaoke, dus de kinderen moeten zelf de staat sturen. Het boek besteedt niet alleen de tekst en de liedjes en iets aantal versjes, maar we hebben ook een oerlijk voor de liedjes van de betekenis die het ontstaan is. En de vond die dat altijd goed gezocht, die niet fijn, die gaan een klein stukje vertellen wat alle dingen zo vaak gaan. Zo'n ding dat we net waren en knievel, die zal vooral met indruk gemaakt hebben. Toch hoort bij de politie wat te groeien van een paard en het is verboden. Wat wordt het? En de hele Deender Kassemeer. Verwerkte zelfs boer Boende. Heel Boende in een van die kleine huisjes bij het Potterveerteuntje. Met zo'n 200 man trokken ze dan deze op. De burgemeester van de Stieg, burgemeester Pils, had Kassemeer de opdracht gegeven een orde te bewaren. Alleen ik wil wel al in de kwestie in de buurt op je dat die toch die kinderen de echte mensen. De kindermediatiek is al gebeurd. De volgende dag van spelen, de van de solist, meneer Hans Emmer, als derde weer, ja. Het heet Soldaatje spelen. Dat is een liedje uit 1919, van de tekst van Fons Tuinstra en de muziek van Theo Bosman. En natuurlijk Shamazi Dorp. Vind je dat gewoon? Ja, ken je de tekst van hem? Iets niet. Nummertje af. Zo'n liedje. En dit show wat wil je nog niet? Zeg jongens, komen allemaal, wat een komt eraan vriend. Dan trek je weer een compagnie, terug in het bureau. Totdat we vieren in de rechts en niet te ver in de vegel die is van de neus, die wil de baas dat spreekt. Genot dat maak je weer de reus en Pier de Rutte mee. En met je wapen spulen rond de krieg van 70 graden is net, die leg ik aan de vee. Laat wakker liggen dan niet nee, die slaap ik vergiché. Of nog in de pas ik dreun, dus echt niet met te vlee. En streek wordt in ieder geval familiefeestjes die boer of knie, dan heb je het toch mis. In valplaatsen in Nederland wordt bekend tot in Duitsland toe. Daar zien ze zelfs met dit soort vragen- en antwoordliedjes begonnen. En omdat iedereen gaat aan, dat is van een paraplu hangt, zien al die liedjes verschillend. En ook de weestergang is niet overal hetzelfde. Zelfs binnen de streek niet. Je moet is dat nog best niet, die begint er niet te wiemelen. In het Duits was een schnitzelbank de naam van een werkbank
wordt allemaal zorgen gedaan. En hun kinderen en hun kleinkinderen, die leerden Engels op school. Is dat dan een paraplu? Ja, dat is een paraplu. Is dat dan geen Brusselsstru? Ja, dat is een Brusselsstru. Brusselsstru, paraplu. Oh, die schoenen. Oh, die schoenen. Oh, die schoenen. Paraplu. Is dat dan geen wasmachine? Ja, dat is een wasmachine. Is dat niet de broek van Fien? Ja, dat is de broek van Fien. Broek van Fien, wasmachine, Brusselsstru, paraplu. Oh, die schoenen. Oh, die schoenen. Oh, die schoenen. Paraplu. Is dat daar niks voor te blinken? Ja, dat is niks voor te blinken. Is dat daar niks voor te stinken? Ja, dat is niks voor te stinken. Voor te stinken, voor te blinken. Broek van Fien, wasmachine, Brusselsstru, paraplu. Oh, die schoenen. Oh, die schoenen. Oh, die schoenen. Paraplu. Is dat dan geen kolenmarjan? Ja, dat is een kolenmarjan. Maakt die dan de kinderen bang? Ja, die maakt de kinderen bang. Kinderbang, kolenmarjan. Voor te stinken, voor te blinken. Broek van Fien, wasmachine, Brusselsstru, paraplu. Oh, die schoenen. Oh, die schoenen. Oh, die schoenen. Paraplu. De krollen, de bollen, de kakken, de bakken in de wang. Kolenmarjan, Voor te stinken, voor te blinken. Broek van Fien, wasmachine, Brusselsstru. Dan kun je nog een keer wat gewoon leuks in het zwart te zien. Esther denkt van, god, ik vind dat zo leuk dat project. Ik wil dat toestemmen, nogmaals. Er staat een winkelkei neven, dat staat een keteertje of zo. Bedenk je toes, je kunt er ook op, bijvoorbeeld bij de chauvinist achter het vleeshoes, of bij de bokenworm de Mariastad. Je kunt het altijd nog krijgen. Wil ik u nog één ding vertellen? Binnen nu in een maand ongeveer alle sjalen uit Maastricht langs. Alle sjalen. Ieder groep krijgt men een boek met die cd, zodat de kinderen dat ook op sjaal kunnen leren. Dat kunnen we natuurlijk dankzij de sponsors, maar ook dankzij een heleboel artiesten die allemaal helemaal gratis hebben metgewerkt en dit project hebben ondersteund. Dus bijvoorbeeld Betty Graf, Erwin, Fabrizio, de Gezellen van de Zaag, Sishu, stond allemaal op die cd. En natuurlijk voor vandaag super applaus voor Shamaas, maar ook voor Hans Emmen. Ja. Hans Emmen, voor jou mensen, voor Frank Weeberg, en voor Tini Fijn natuurlijk voor alle research en de doelen voor de helpers. En heel dank voor de aandacht en de wedstrijd. Dus even heel